maar onder die plastic hoedjes zitten ze dan toch een rijkras te gaan af op prinses Annelies. Prinses Annelies. Prinses Annelies. Ik zie het al, de prinsenwagen voor volgend jaar is al klaar. Ik weet niet waar het wordt volgend jaar, maar de prinsen hebben al die privéwagen, daar hebben ze bij deze klaar gemaakt.